We zijn groot fan van Limburg. Ik kom zelf ook uit Limburg en we vinden het heel jammer dat veel leeftijdsgenoten weggaan. We willen Limburg echt wel laten stralen. Het is hier echt superleuk. Ga er naar op zoek. Zodoende hebben we een project bedacht om Limburg weer wat meer op de kaart te zetten. Wij hebben op 7 verschillende plaatsen in Limburg murals aangebracht die een typische Limburgse traditie in beeld brengen. Ik denk dat we vooral mensen willen verrassen. Vind ik prachtig. Schitterend. Dan maak ik me blij. Dat we ze ook een klein stukje educatie kunnen meegeven. En dat zit hem dan net in de traditie of het culturele aspect wat daar is afgebeeld. We werken het liefst met kunstenaars uit de buurt, dus of uit Limburg of met een link met Limburg. Je maakt inderdaad een lelijke muur vaak, hè? Of een muur die op een hoekje staat, dat donker is of wat dan ook. Mooier, beter. En vooral als de mensen uit de buurt zelf hebben mogen meedenken, dan zijn ze vaak heel enthousiast over. Ja, we hebben nu echt gewoon iets toegevoegd in Limburg, gewoon iets tastbaars. Ja, dat is wel echt heel gaaf. De impact van zo'n mural, van zo'n blijvend initiatief is vele malen groter dan van een eenmalig iets. En het blijvende karakter van die initiatieven, dat vinden wij heel erg belangrijk.